Dit is mijn kledingkast. Daar heb ik allemaal verschillende soorten jurkjes, jasjes om aan te trekken. Ik heb een leuk roze jasje, rode jasjes, bontjassen, ook korte jurkjes met goud. Wat is je favoriete jurk? Mijn favoriete jurk die hierin hangt, dat is toch wel deze. Een Chinese jurk. Waar ik die helemaal uit China zelf heb gehaald. Dat was mijn allereerste jurk. Ja, dat is Donna C, denk ik. Hallo. Hallo. Hier woon ik. Hallo, kom maar verder. Kom maar. Dit is Nick. Dag Nick. Hallo. En dat is Donna C. Donna? Ja. Dat is een travestiet uit Deventer. Deventer, uit Den Haag, Leiden. Een vriendin van mij. Ja, Don, zie je er weer leuk uit? Oh, leuk jurkje. Ja, leuk toch? Ja. Jullie mogen dadelijk even gezellig in de slaapkamer. Moet je even stil zijn, dan ga ik weer verder. En zo doe je dat. Ik stuur ze altijd bij mij de slaapkamer gelijk in. Ik bedoel, 2 druppels water mede. Wie is mee? Dat is ook een travestiet en die aapt ze na. Met de haar, de make-up, maar ook de jurken. Dus iedereen roept altijd als ze binnenkomt, nee. Dat vindt ze niet leuk, maar wij weten het. Maar het is wel een vriendin. Voor mij hoeven ze niet in de slaapkamer, hoor. Ja, voor mij mogen ze wel erbij. Donna, vind je het gezellig om erbij te zijn? Je moest toch even haar afkraken, hè? Dat kan natuurlijk niet als ze erbij is. Zeg, vriendin, kom er gezellig even bij zitten. Lieverd? Zit even kammen hoor. Oh ja. Leuk haar. Leuk. Nieuw gekocht. Bij de Duur? winkel die je zei? Duur? Nee, 50 euro. Ja, dat valt mee, ja. Nee, 45 euro zo. Ja, weet je, het valt heel erg mee opmaken. Het is voor jou wel verstandig omdat je beginnende bent. Dat hij even meekijkt natuurlijk. Dat is Michael normaal. Dat is nu Eva. Vaste klant, komt heel vaak hier. Maakt mooie optredens. En heel af en toe staat ze ook hier achter de bank. Hi Cassandra. Hey, hallo. Alles goed. Lekker schatje. En met jou? Lekker, lekker, lekker. Ja, ben weer een beetje bijgekomen. Nou, Ja. alles gaat dus goed. Eva is er weer. Oh, gelukkig. Zie je er goed uit? Dankjewel. Ik heb zelf nou 2 tattoos. Eentje hier. Dit was de tweede die ik heb gezet. Dit was de eerste. Deze heb ik gezet toen mijn moeder is overleden. En het is een hartje met een duivelsoor en een duivelstaart. Mijn moeder eigenlijk geen lievertje was, maar toch ja, wel een hart had, heb ik hem uitgekozen. Dus dit wel een symbool. En deze is eigenlijk vanuit Israël gekomen. Van iemand waar ik van hield. Maar helaas zijn ze beide niet meer. Dus het is wel mooi dat ik het bij je kan dragen. Ja. Maar wat is er met je moeder gebeurd? Mijn moeder is helaas
vroeg overleden. Op een manier wat niet zo leuk is. Dus ze was niet ziek of iets, maar ze was wel... het had allemaal met drugs te maken, dus het was gewoon heel erg niet leuk, laat ik het zo zeggen. Dus ze is op een manier overleden wat geen natuurlijke dood. Mijn vader die is, ja, is ook geen lievertje, maar die is net vrijgekomen, dus die spreek ik amper. Want hij heeft in de gevangenis gezeten. Ja, beide hoor, heel lang, maar hij is nu vrij en daar ben ik blij. Zo, jammer dat ik niet op mijn plaat ga. Gezellig. Straks maar. Hi. Hallo. Hallo. Hey, hallo. Alles goed? Goed hoor. Met jou ook? Zie je goed uit? Ja, maar dat heb ik voor jou gedaan, hè? Nou, even lekker naar de stad. Nou, lekker niet helemaal. Ik ga een tatoeage zetten. Maar die heeft ook wel een betekenis. Liefst hier. Kleintje. Voor mijn pleeggezin. Sowieso voor mijn familie. Hier is de tattoo shop. Goeiedag. Hoi. Zo. Ik kan voor een tatoeage. Ja, maar met naalden in het ziekenhuis val ik flauw. Dus als ik een prik krijg, dan val ik knock-out. Maar ook echt knock-out. Dus er moet altijd of iemand mee, of ik krijg gewoon niet, dan ren ik gewoon weg. Heb ik ook gedaan. Oh, dat zou ik maar niet een keer uitnodigen voor een van mijn hobby's. Ja, is dat niet naalden in je rug, zo, of omhoog tillen? Ja, dat heb ik 1 keer gezien bij mijn zus. En dat is best spannend en best heavy. Ja, Maar doen ze dat bij jou of doe jij bij iemand? ik hang zelf mensen op. Oh, gelukkig. Dat is leuk hoor. Kijk, ik loop in de jurk en zij hangt mensen op een vleeshaken. Het valt heel erg mee. Moet ik ook heel eerlijk zijn. Nee, het is, je kan het gevoel niet beschrijven. Mijn zus vindt het heel geil, ze komt klaar erop, maar ik niet. Wanneer kwam je zus weer? Nee, dat is hem. Ja, super. Echt leuk. Oké. Zo precies wat ik wou. Bloed nog een beetje, maar hij zit erop. Ga je hem nou laten zien aan je pleegmoeder? Ja, tuurlijk, maar ik denk dat dat even een ander momentje moet krijgen dan dat ik er nu even naartoe ga. We hebben eerder mijn komstdag. Dat ik gekomen ben bij deze pleegfamilie en dan zou ik het even uitleggen waarom die er zit. Hey, sister, go. Sister, go, sister, play, sister, hey, sister, go, sister, sister, play, sister, kutje, ja, hier. Dadelijk komt Jasper, en die eet lekker even mee. Helemaal vanuit de Uilensteden komen, dus Jasper is mijn toekomstige vriend, waarschijnlijk. Nou, we zijn nu wel zo ver heen dat iedereen wel zegt ja, maar dat we wel dagen nog bij elkaar waren, maar ja, je weet het nooit, hè. Nou ja, gisteren was ook weer een heel verhaal. Mijn hele leven is altijd een heel verhaal. Oh. En ik heb hier 2 huisgenoten gehad, die tijdelijk hierin kwamen trekken. Maar ze bleven ook hier, ze wouden niet weg. En die profiteerden van mijn geld en alles wat ik deed. Dat werd mij een beetje te veel op een gegeven moment, dus ik wou ze het huis uit hebben. Dat heb ik ook gezegd. Wat zijn dat voor jongens dan? Ja, ik kan moet zeggen, ik heb zelf vrienden die ook in de escort zaten en dingen. Maar dat zijn jongens die in korte tijd heel veel geld verdienen. En die dat ook gewoon heel snel uitgeven. Ja, en dat is heel vervelend. Dat zijn jongens die in de prostitutie werken. Ja, maar je gaat leven naar je geld. Dus als jij in een week tijd 10.000 euro verdient, wat je makkelijk kan verdienen daar.
als je gewoon hard genoeg werkt, dan leef je naar het geld. Wat doen die niet? Die gaan elke avond snuiven om toch dat werk te kunnen doen, drinken. Nou, toen heb ik gezegd uiteindelijk van, nou, dit gaat zo niet. We kunnen niet meer samenwonen. Want jullie willen niet meehelpen, niks betalen, geen eten koken bijvoorbeeld of iets. Dus, dan houdt het hierbij op. Ja, hallo? Oh, bij Jensen. Ik mag bij Jensen op de bank zitten. En met Valerio, aanstaande donderdag. Valerio heeft een nieuw programma, Valerio duikt onder. Toen moest hij dus als travestiet door Amsterdam lopen. Toen heb ik hem opgemaakt en zo. Dus ik zit er helemaal van yes, weet je wel. Daar heb ik 2 mensen bij die mee moeten. Die moeten aan de auto rijden en ik heb geen zin om met de trein te gaan als vrouw. Nou, daar is het wel eigenlijk. Nou, problemen? Nee. Kijk, ruzie met Ali. Hoi. Nou, gaat-ie? Ja, goed. Ik heb cola voor je meegenomen en, kijk eens wat daarvoor staat, voor je neus. Beschuit. Beschuit. Hey. Ik ben gek op beschuit met hagelslag. Dus hij heeft even beschuit gehaald. Nou, dat is lief van hem. Ik heb daar trouwens nog goed nieuws. En ik heb nog slecht nieuws. Goeie nieuws is? Het goede nieuws is dat ik donderdag bij Jensen zit. Wat slechte nieuws? Het slechte nieuws is, ik heb iets laten zetten. Ja, voor mijn pleegouders dingen, mijn tatoeage. Ja, daar, dat sterretje. Oh, dat is Dat viel me gelijk al op, dat ding, ja. Oh, dat heb je niet gezien. Is dat slecht nieuws? Ja, hij doet Maar er mij niet wel, uit, hij hoor, doet er maar- wel rustig over. Ik was helemaal in de zenuwen. Sinds wanneer maak jij je zorgen om mijn reactie? Nou ja, sinds nu Sinds nu, bijvoorbeeld. ja. Nu de nagels nog af en dan is het helemaal goed. Ja, na morgen gaan mijn nagels eraf. Want na Jens heb ik gezegd. Oké. Aan de ene kant zijn ze afschuwelijk lelijk. En de eerste glasjes is heel mooi. Maar aan de andere kant, het is best prettig als je iemand mee kietelt. Of mee aait. Kijk, en dan zijn ze wel weer goed. Maar ze Zeker wel, ja. gaan eraf. Ze gaan eraf. Ik ben zelf barjongen in de reguliere dwarsstraat in een bar. Dus daar komt hij vaak naartoe. Als hij klaar is, zeg maar, dan denk ik van, oh, wanneer gaat die jurk uit? Maar ja, meestal vrij snel, toch? Meestal een kwartier later. Ja. Of niet. Ik heb er gelijk van genomen hoor. Wat zeg je? Ik heb het er gelijk van genomen. Hoe was het? Ja, heerlijk. Ja? Ja, echt wel. Het was wel heel kort maar krachtig. Maar het ging helemaal perfect. Ik zou even mijn bondjes uitdoen. Kijk. Dit is mijn outfit. Dus, nee, ik ben naar Jensen geweest. En ja, naar links, ja. En ik mocht bij Jensen op de bank zitten met Valerio. Want Valerio heeft morgen een nieuw programma. Waar ik de eerste van ben. En ja, ik mocht daar alles ja of nee van zeggen. Goeiedag. Hi allemaal. Ja, dag dames. Dat is voor Jensen, kom dadelijk. Ik kom dadelijk bij Jensen op televisie. Echt. Hoe dan? Staat je goed, meid? Nou kom ik. Vogels. Hey, laten we nou oproepen. Hier is Eva, dames en heren. Wat is daar? Oh, mijn ouders die zullen schrikken. Mijn ouders die zullen schrikken, meid. Oh, ze erg bloot. Mag ik vragen hoe oud je bent, Eva? 19. 19? Ja. En 19? Ja, ik was toch geld aan mij. En hoe oud was je toen je begon met drag queen zijn? Een jaar geleden. Nou, je hebt het lekker gedaan hoor, schat. In die 3,5 minuten ben je toch wereldnieuws geworden in Amsterdam. Nu ga ik mijn moeder gewoon zelf opbellen. En nu wil ik toch wel de reactie weten over de kleding. Nou. Nu weet ze ook gelijk dat ik haar jurken gewoon aan. Verdomme, wat heb je gedaan met die kleding? Oké, daar gaan we. Ze wil het al helemaal niet meer opnemen. Hoe erg is dat dan? Nou, daar kan ik me iets bij voorstellen. Nee hoor, ze hebben gewoon de telefoon denk ik ernaast gelegd. Express. Ze hebben de horen ernaast gelegd, Corrie. Mijn ouders hebben de horen ernaast gelegd. Ja, hey papa. We hebben live contact. Ja, hoe was het? Heb je niet gekeken dan? Wat zei je? Wat vond je? Je vond het wel mooi, maar hoe vond je me eruit zien? Zie, ik zei toch dat mama aan de lijn was, ik hoor erachter. Oh, ja, daar komt mijn moeder. En hoe vond je eigenlijk dat ik zei dat ik jouw jurk aan had? Van Safira. Grappig. Heb je ook al achtergekomen welke jurken het zijn? Dan bellen wij morgen. Hoi. Ja, groetjes en sorry. Zou ik doen. Hoi.
Dat doet me wel wat, die foto. Ik heb nooit schoenen gehad als klein kind. Dus, dat waren mijn allereerste schoenen. En die heb ik altijd bewaard. Die liggen daar, die zag ik ook liggen. En ik moest echt zo lachen van... Hier. Ik zag opeens dat ik hier dus die schoenen aan had. Ik heb altijd slof aan gehad. En dat doet me echt heel veel. Ja, vind ik wel leuk. Ja. Het waren wel stoere schoenen trouwens. Altijd bewaard. Ja, gave schoenen. Ja. Mijn shoes. Mijn moeder is 2 jaar terug overleden. Dus nog een korte tijd. Ja. Ze is uiteindelijk gecremeerd. We hebben een familie, de hele familie, mijn overgrootoma, oma, ze allemaal op dezelfde plek gecremeerd. Dus mijn woude plek kan ik nog wel naar terugkomen, maar ja, dat doe ik niet zo snel. Ik ga liever ergens naar een kerk toe, maar niet uit waar, en dan steek ik een kaars op. Omdat ik zelf wel katholiek ben. Ik steek natuurlijk een kaarsje aan voor mijn familie. Voor mijn opa, mijn oma, mijn overgrootoma, mijn moeder. Gezamenlijk kaarsje. Dan denk ik aan de tijden die ik met ze gehad heb, heel even. Haal ik van ieder een leuk iets op. En dat dan zo snel voorbij kan gaan eigenlijk. En dan voel ik me soms wel verdrietig door. En waar denk je aan als je aan een leuke herinnering aan je moeder denkt? Het was toen wij een keer gingen karten. En toen mijn zus al zwanger was. En dat zij op de brug stond. En heel erg stond te zwaaien. Toen ik met mijn vader en nog iemand zo keihard langskwam. Stond zij een keer te zwaaien daar. En dat vond ik een heel leuk moment. Ja. En de gebakken eitjes. Die ze maakte als ik aankwam. Als je bij haar was, dan bakte ze een eitje voor je. Ja, 4, 5 eitjes in de pan. En dan lekker witbrood, mayonaise en alles. Heerlijk. Wanneer was de laatste keer dat je er zag? Op de verjaardag. Voor mijn opa's verjaardag in september. Ja, en daarna is ze overleden, een maand later. Een paar maanden later. En 2 maanden later. Ben je goed opgevangen? Ja, dat zeker. Ja. Mijn broertje, mijn vader en moeder, pleegvader en moeder, die waren er altijd van me. Wat is de belangrijkste vraag die je moeder zou willen stellen? Waarom is er ooit aan begonnen? Waarom is ooit aan de verdovende middelen begonnen? Wat was haar drijfveer waarom zij dat ze nodig moest hebben uiteindelijk? En waardoor ze iedereen vergat, zelfs de eigen kinderen.